ben Patrice Verschoor. Ik ben voorzitter van FKK Animal Rescue. Mijn man en ik doen dit merendeel samen. En wat er hier nu allemaal staat, dat is ons eigenlijk min of meer overkomen. Het begon met een hond en nog een hond. Ach, doe eens gek, neem nog eens een hond. Daar kregen de dierenbescherming, die kreeg daar lucht van, dus die kwam met honden. We hebben hier bijvoorbeeld een hoop lopen. Die was met een manchetta geslagen. Die was, we zeggen altijd hoop, kwam binnen als gehakt. Het was hier toen druk. Mensen zeiden, Patrice, begin er niet aan, die hond gaat het niet redden. Ik zeg, jawel, ik noem hem Hoop en het gaat helemaal goed komen. En Hoop loopt er nog steeds. Hij is mank, hij heeft geen pijn en hij doet het gewoon goed. En zo hebben we wel meer pupjes gevonden, helemaal onder de teken. Met heel veel liefde en zorg en warmte. Meestal komt het goed. Niet altijd, maar meestal komt het wel goed. De stichting bestaat nu 4 jaar. Heel langzaam begonnen. Ja, soms denk ik wel eens, het is een beetje uit de hand gelopen. Er zitten bijna 80 honden en 25, 30 katten. Maar het is zo leuk. De hoofdstel van de honden zijn adopteerbaar, zowel op het eiland. We doen ook wel buitenlandadopties naar Nederland, soms naar Duitsland. Op het eiland kost het $65 en naar Europa kost het zeg maar 150. En dat is inclusief de chip en de entingen en de rabies en de paspoort, de gezondheidsverklaring en de vlucht.